Van 15 tot 17 april trekt Gent samen met zo'n 22 jeugdwerkers naar Straatsburg voor een studiereis. De groep verblijft in het European Youth Center, waar ze talloze vormingen en sessies volgen. We zijn hier eigenlijk om te kijken van wat betekent internationaal voor het jeugdwerk en wat kan elke jeugdwerker hier aanwezig eruit halen voor wat kan hij doen op internationaal vlak, welke zijn de mogelijkheden, welke zijn de mogelijke subsidielijnen, wat voor soort projecten kan hij opzetten, hoe kan hij samenwerken en in de tussentijd, omdat we hier allemaal samen zijn, kunnen we elkaar ook leren kennen en beter leren kennen en wie weet ontstaat daar wel een of andere kruisbestuiving uit. De 22 deelnemers komen uit alle hoeken van het Vlaamse jeugdwerk. Elk hebben ze hun eigen verschillende verwachtingen. Ik verwacht dat ik een goed zicht krijg op de subsidieringstrafieken. Dat is een moeilijk woord dat ik nu gebruik, maar om te weten van waar we moeten zijn voor bepaalde projecten uit te voeren met het nodige geld, de ondersteuning. Ik ben mee omdat wij eigenlijk heel weinig werken met internationale projecten binnen de stad, terwijl we wel in een eurometropool zitten met Rijssel. Ik vind het wel interessant om de subsidiekanalen te kennen, ook de uitwisseling, de ervaring van de andere reisgenoten te weten, wat er precies kan en wat dat de mogelijkheden zijn. Ik ben met Wel Jong Niet Hetero internationaal al verschillende keren op jongerencongres geweest, als participant en als deelnemer. En eigenlijk wou ik wel eens weten wat het was als je zelf een activiteit organiseert, wat dat YINT en het Youth in Action Program precies voor jou kan doen. Natuurlijk mag een bezoek aan het Europees Parlement niet ontbreken. Daar geeft de medewerker van Europarlementslid Ivo Blet meer uitleg over de Europese visie op jeugdwerk. Ik ben eigenlijk zeer tevreden van de reis. Ik heb ook nog vragen of antwoorden gekregen op vragen van een persoonlijk traject dat ik voor ogen heb, het EVS-systeem. Ik ben er ook in geïnteresseerd, dat is een persoonlijk, misschien met de Wel Jong Niet Hetero als zendorganisatie. Dat is allemaal te bekijken, maar op die manier is het ook zeer zeker ingevuld. Ik moet eigenlijk zeggen dat ik er straks met mijn collega nog heb gezegd, want we hebben ook nog sessies en groepjes gehad, dat we eigenlijk ongelooflijk veel hebben opgestoken in de voormiddagsessies. En dat we eigenlijk dat het nu al geslaagd is voor ons. Als we gisteren bijtellen. Dus alles wat er nu nog bij komt is pure winst.